waar hier wat een soelkarakter. En van de midden, ja, wat buiig. En die buien, die bloei ik nog wel even, de onstabiliteit ik. En hoe buien sprutsen, juster, stevige buien. En Wiekel kwam van de morgen met de hoogste aantal millimeters. 30 en 2 heel in Bakkeveen. Wel, joen en vannacht. Ja, nog een aantal buien, maar kans op tongen, die had vooral voor joen. Ik denk dat het vannacht op de meeste plekken of overal wel droog wordt. En temperaturen 12 en 14 graden. Een net al te sterke wind, steeds maar een zwakke wind. Misschien hier nog matig, maar meer zwak. En die komt wat uit verschillende richtingen bij. Morgen dag. Dan hebben we het over een maattype met zinnen, met bewolking. En het lijkt hoe daar droog te blijven. Het is op het nipperke. Want later ontstaan toch weer buien, maar kans op tonger. En de temperaturen morgen dag, ik denk zat tussen de zandje en de 21 graden. En de wind, rustig, zwak. En die komt weer uit verschillende richtingen bij. Ik denk wat meer west en zuidwest. En dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Dan hebben we het over een maandje, maar een betiden ruim. Wie het waar, dus de wikse volgheid is er nog altijd. En de onstabiliteit is er ook op toons en op vrijt. En dan heb ik het over zinnen, maar ik over een paar buien. En de temperaturen deze dagen zijn 18 of 19 graden. En op naar het Pinksterweekend, ik denk Pinkstermandje, de betere dag. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.